De stichting Stop Geweld tegen Vrouwen houdt in verband met haar 25-jarig bestaan deze maand een mini-informatiebeurs. De beurs duurt 3 dagen en heeft als thema welzijn voor en in het gezin. De infobeurs is vandaag geopend. De stichting heeft samen met de overheid en andere niet-gouvernementele organisaties 25 jaar lang slachtoffers en daders van huiselijk geweld begeleid, geadviseerd en ondersteund. De directeur van de stichting Stop Geweld tegen Vrouwen, Margot Bien, blikte terug op het ontstaan van de stichting, terwijl districtscommissaris Lakshmi Narayan Dubey ook aandacht vroeg voor geweld tegen mannen. DC Dubey houdt zich actief bezig in Ikeri met het terugdringen van huiselijk geweld. Vandaag nemen we een tweede voorsprong op ons jubileumviering wat op 18 september wordt herdacht. De stichting is bij notariële akte in het leven geroepen en is eigenlijk een reactie op een actie van vrouwen in Saramaka die in 1991 al aandacht hebben gevraagd voor het probleem van huiselijk geweld. En het is dan door de vrouw van het eerste uur is dat door opgepakt en is die stichting ontstaan. Ik zou even willen stilstaan bij het woordje geweld, omdat men vaak denkt dat geweld alleen betekent fysiek geweld. Maar het is niet alleen dat. En vaak genoeg heb ik aan de bel getrokken bij mevrouw Bien, ook 2 jaar terug heb ik nog gezegd, toen we bij elkaar waren. En dat is mijn mening en ik mag het ventileren. Als persoon doe ik niet, als DC. Ik zeg, ik ben niet tevreden met die naam. Die naam stoot me af. Eerlijk waar. Omdat die naam zegt, Stichting Stop Geweld tegen Vrouwen. Ik heb meer aan de naam Stop Huiselijk Geweld. Omdat ik voel een stukje discrepantie en een stukje discriminatie erin. Adjeer slecht vrouwen en nakmang. Leetori. De beurs werd geopend door minister Christine Polak van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Zij hoopt dat de bestaande instituties zich blijven inzetten om het werk te doen. De noodzaak om als overheid en NGO's in dit veld steeds actiever samen te gaan werken is van bijzonder belang. Aan deze samenwerking wens ik daarom veel aandacht te schenken. Ik zie onder meer een heel belangrijke rol weggelegd voor een hechtere samenwerking tussen de dienst Kinder- en Jeugdtelefoon en de Stichting Stop Geweld tegen Vrouwen, onder meer op het gebied van het natraject in de campagne Wees een Held en Meld van begeleiding van slachtoffers en daders. Mensen zijn de belangrijkste natuurlijke hulpbron en daarmee de spil van de ontwikkeling in onze maatschappij. Als een mens problemen heeft, voelt zijn of haar omgeving dat ook. Minister Christine Polak van Sociale Zaken en Volkshuisvesting vandaag bij de opening van de informatiebeurs van de stichting Stop Geweld tegen Vrouwen. De bewindsvrouw is er voorstander van dat de stichting de naam verandert in Stichting Stop Huiselijk Geweld. Diverse ministeries participeren aan deze beurs.